Binnen eigen land denken de meeste Nederlanders dat aardbevingen vooral in Groningen voorkomen. Dit komt natuurlijk door gaswinningen. Echter zijn er ook veel aardbevingen met natuurlijke oorzaak, zoals hier in het zuiden van het land, Roermond. In 1992 werd Roermond al eens getroffen door een aardbeving met de kracht van 5,8 op de schaal van Richter. De beving duurde toen 10 seconden en leverde al een totale schade op van 103,5 miljoen gulden. Ik ben Leni Derks. Mijn man was tijdens de aardbeving loco-burgemeester. Roermond was toen een maand zonder burgemeester. En mijn man was toen hoofd van de gemeente en kreeg toen de volle portie van de aardbeving op zijn bordje. Ik ben Fons Even en ik was op dat moment wethouder stadsontwikkeling, waaronder ook monumentenzorg en bouwtoezicht resulteren. Dus een collega van Harry. We werden uiteraard 's nachts wakker geschud. Het was net of dat je in een bootje zat, wat op de golven heen en weer ging. Hoe kan het dat we hier in Nederland aardbevingen hebben met een natuurlijke oorzaak? Verschillende deskundigen vertellen hierover. Een overzicht van wat er gebeurd is bij de aardbeving bij Roermond in 1992. De gewelf van een kerk in Roermond naar beneden gekomen. Dat is ook eigenlijk de wat grotere overkoepingen. Die zullen het eerst eigenlijk wat schade laten zien. De effecten van zo'n sterke beving kan je voelen op afstand. Maar hoe verder je er vanaf bent, hoe minder je het voelt. Nou, hoe je het voelt, dat geven we aan met intensiteit. De intensiteit waarmee een dergelijke beving is gevoeld. Hier is een plaatje waarin we kunnen laten zien dat in het centrum is 7. Nou, daar kan schade ontstaan, daar is behoorlijk sterk gevoeld. En vrij snel gaat het naar 6, 5, 4, 3, 2. En tot in Engeland en in Tsjechië hebben ze hem gevoeld. Maar als je zo ver ervan af zit, dan voel je het nog maar een heel klein beetje. Dat noemen we intensiteit. En dat is wel de schaal van Mercalli of de Europese macroseismische schaal. Dat is dus een schaal die geeft niet aan de sterkte van de beving, maar de gevolgen van een sterke beving van zoveel op de schaal van Richter. Hoe kan er hier dan toch een aardbeving zijn? Nou, inderdaad, er zijn stukken aardkorst op aarde die los van elkaar bewegen. En dat gaat met de snelheid waarmee je vingernagels ongeveer groeien met een aantal millimeter per jaar. En bijvoorbeeld Noord-Amerika en Europa gaan met 2,5 centimeter per jaar uit elkaar. Dus dat is 2,5 meter als je 100 jaar oud wordt. Terwijl het, 7000 kilometer naar New York is, dus dat is relatief weinig. Maar toch gaat dat met schokken en beven, die aardbevingen. En natuurlijk is bekend dat vooral langs de randen van die platen gebeurt, waar die langs elkaar schuiven, uit elkaar schuiven of tegen elkaar schuiven. In Nederland lopen dus breuklijnen. En de gevolgen daarvan zijn goed te zien in Brabant. André Rijpert is landschapsarchitect. Hij geeft rondleidingen door en lezingen over dit gebied. Er zijn ook breuken, en dat is de breuk die we hier in Brabant hebben, die in verticale zin langs elkaar geschoven zijn. De dia geeft een beeld van de situatie van oost naar west door Brabant. Het is een landschap van horsten en slinken. Je ziet ook bijvoorbeeld lagen die aan deze kant liggen en die hier midden liggen. Daar heb je wel soms al een paar honderd meter verschil tussen in de geologische geschiedenis. Nou, je hebt dus eigenlijk twee processen, plotselinge beweging en een beweging die heel gelijkmatig gaat en die niet gepaard gaat met aardbevingen. En om dat een beetje te laten zien wat er dan gebeurt, hebben we hier een vrij simpele opstelling met wat zand. Het is gewoon los zand, het is wel vrij fijn. En de oorzaak van het hele bewegen van al die platen ligt eigenlijk onder onze voeten, want de aarde is aan het afkoelen sinds zijn ontstaan. En door het afkoelen van de aarde, dat lukt het beste door warm materiaal op te laten stijgen en aan het oppervlak te laten afkoelen. Waardoor het weer wat zwaarder wordt en dan zinkt het weer naar beneden. En zo maakt het een baan onder onze voeten. Voor Nederland geldt dat eigenlijk de druk van het zuiden van Afrika wat tegen Europa aankomt. En het in het noorden bij IJsland waar nieuw materiaal gevormd wordt wat ook een druk geeft. Dus eigenlijk krijg je als we op deze kaart kijken een druk van het noordwesten en het zuidoosten. En wat gebeurt er? In dit geval gaat het materiaal naar de zijkanten. Dat kunnen we hier wel nadoen, een beetje, met wat er dan uiteindelijk met de aardkorst gebeurt, door onder dit zand een plaatje te verstoppen.
En aan dat plaatje zit een touwtje. En dan krijgen we heel snel inzicht in wat er aan het aardoppervlak van te zien is. Van die bewegingen onder onze voeten. En hier onder onze voeten trouwens, hier in Nederland, hebben we ongeveer 30 kilometer korst. Dus een stevig uur fietsen naar beneden en je zou er doorheen zijn. Dan zit je in de mantel. En die korst, die is hard. Die korst die breekt als er aan getrokken wordt of aan geduwd wordt. En dat is hetzelfde als met zand. Het lijkt los zand, er gebeurt niks mee. Toch gedraagt het zich net zoals de aardkorst aan het aardoppervlak. Als ik daaraan zou trekken, dan kun je van alles zien gebeuren. En als allereerste is te zien dat er aan de achterkant wat kapot gaat. En dat is een beetje toegepaste natuurkunde. Als je aan materiaal trekt, is het minder sterk dan dat je ergens tegen duwt. Dus je hebt maar weinig trekkracht nodig om toch al te zorgen dat hier een deukje ontstaat. Het zand wordt wat uit elkaar getrokken en het zakt hier langzaam in. Aan de voorkant zullen we op een gegeven moment zien dat natuurlijk het zand botst met het zand wat er al lag. En dat er langzaam maar zeker een gebergte ontstaat. De Alpen, de Himalaya, noem het maar. En aan de achterkant is op een gegeven moment het zand zo ver uitgerekt dat er een gat komt, dat ik de tafel kan zien. En in werkelijkheid gebeurt dat niet, want dan komt er warm materiaal, dat warme materiaal wat omhoog komt, komt daar aan het oppervlak en stolt daar meteen. En dat warme materiaal wat vanuit de diepte komt is een beetje zwaarder dan de continenten. En het stolt daar meteen tot een gesteente wat zo zwaar is dat het wat lager ligt in het aardoppervlak. En zo laag dat er zelfs flink veel water op komt te staan, dus dat het oceanen worden. Dat bewegen van die platen, dat zorgt dus voor hier aardbevingen. Maar de spanning die daarbij optreedt, wordt ook doorgegeven in de aardkorst die daarvoor ligt. En de aardkorst is niet volledig relaxed onder onze voeten. Daar staat steeds spanning op. Tot de spanning groot genoeg wordt om iets te laten bewegen. En dat is dan een aardbeving. Nou ja, voor de Alpen ligt inderdaad Europa. En het lastige is om hier dat helemaal te laten zien. Aan de andere kant van Europa hebben we de oceaan waar Amerika en Noord-Amerika en Europa uit elkaar bewegen. Dus we hebben aan de ene kant spanning van zo van deze kant komen en aan de andere kant wordt van deze kant geduwd. Als een groter stuk van deze breuk gaat bewegen, dan zou je echt een paar duizend jaar moeten wachten voordat de spanning zo groot is dat een groter stuk van het breukvlak beweegt. Eigenlijk zo'n aardbeving bij Roermond wat we zagen in 1992, dan is een stukje van ongeveer 10 bij 10 kilometer van het breukvlak wat beweegt. En als je een wat grotere aardbeving hebt, deze was 5,8, stel dat je tegen de 7 hebt, nou dan krijg je toch wel een stuk van 20 bij 20 kilometer wat beweegt. Wat je daar bijvoorbeeld heel goed kan zien is dat een breuk op een bepaald deel nog al wel beweegt en ergens nog geen beweging heeft. En dan weet je dat de spanning op dat punt steeds verder toeneemt. Want dat is het laatste stukje van de breuk wat nog niet bewogen heeft. Het kan best zo zijn dat er straks een nieuwe situatie ontstaat. En dat geleidelijk aan die breuken die 200 miljoen jaar geleden ontstaan zijn, weer naar elkaar toeschuiven. Het binnenste van de aarde blijft in beweging. En zolang dat in beweging is, zul je ook bewegingen in de aardkorst houden. Bij dat uit elkaar bewegen daalt het middelste gebied. Dan zouden we eigenlijk hierop moeten inzoomen om dat nog goed te zien, wat er daar gebeurt. Maar het is een welbekend systeem, want als mensen inderdaad naar het zuiden rijden, heb je hier het Rijndal met aan de ene kant de Vogezen en het Zwarte Woud, die behoorlijk uitsteken ten opzichte van de Rijnvlakte zelf. Dus daar is het verschil tot honderden meters en bij ons in Nederland, bij de Peelhorst is het een meter of 7, 10, dat soort werk. Maar het ligt in het verlengde. Ja, en dan kunnen we inderdaad het plaatje erbij pakken. Dan proberen we dat. Ja, maar dan zouden we hem eigenlijk zo moeten houden, hè? Als we dat met elkaar zouden willen vergelijken, dan zien we hier de Alpen liggen. En dan daarvoor het Rijndal. En dan maakt u een beetje met een knik het systeem. En dan komen we in de ondergrond van Nederland terecht met dat soort breuken. De omhoog gestuwde delen noemen we horsten. En de laag gelegen delen heten slenken. Water stroomt vanuit de goed doorlatende laag op de horst tegen de minder goed doorlatende laag in de slenk. En wordt opgestuwd waardoor er een kwel ontstaat. De plekken waar de kwel ontstaat worden wijsgronden genoemd. Hier staan wij momenteel op de Peelrandbreuk. De Peelrandbreuk, dat is de belangrijkste aardbreuk in Nederland. Hij komt Nederland binnen bij Roermond en verlaat Nederland weer bij Alkmaar. Dit is een belangrijke breuk. Eigenlijk om de simpele reden, omdat hier allerlei bijzondere
bodemkundige activiteiten plaatsvinden. Het allerbelangrijkste, ook waar we dadelijk mee te maken krijgen, dat is het zogenaamde wijstverschijnsel. Wijstverschijnsel ontstaat doordat de bodemsamenstelling hier op de horst achter ons anders is als de slenk. In Limburg, vlakbij de Duitse grens, is de breuklijn van de peelrandbreuk te zien met het blote oog. Har Hendricks, die woont er bovenop. Ja, ik ben Har Hendricks. En dit is dus mijn ouderlijk huis. En, vroeger hebben we hier een akkerbouwbedrijf gehad. Dit akkerbouwbedrijf dat wordt dan schuin doorkruis door de peelrandbreuk. We staan nog steeds op de peelrandbreuk. We kijken hier nu uit op een plek waar ijzerrijk water uit de horst komt. Dat gaat met een behoorlijk tempo. Maar ook hier in deze sloot is een stuw aangebracht om het water vast te houden. Wat hier het meest opvalt is de kleur van het water. Die kleur van het water die komt doordat het met het grondwater wat uit de horst komt, ijzer meegevoerd wordt. Dat ijzer dat komt hier aan de oppervlakte en dat verkleurt dan. Dat erodeert als het ware. Dat veroorzaakt die bruine kleur. Er zijn wel eens mensen die denken dit is vervuiling. Nee, dit is gewoon puur natuur. Als ik hier mijn vinger in dit water stop op die plek waar het lijkt of daar olie in zit en ik steek mijn vinger erin, dan ontstaat er een gat in dat gebied. Die blijft een hele tijd open. Dat zou bij, als het ging om benzine of olie, zou dat niet het geval zijn. Je hebt dus altijd de mogelijkheid in zo'n situatie om te kijken of het hier gaat om verontreiniging of dat het gaat om een natuurlijk proces. De peelrandbreuk is niet de enige breuklijn die te zien is in Nederland. Een paar kilometer verderop ligt er nog een belangrijke, de breuklijn van Melle. De breuk van Melle loopt net als de peelrandbreuk waar we straks waren, van zuidoost naar noordwest door Nederland heen. Heeft alleen niet zo'n groot verloop als de peelrandbreuk en strandt ergens rond de grote rivieren. Wat zien we hier? We zien hier een grote vijver die door de gemeente Uden gegraven is, omdat het probleem was dat de wijk die hier achter ligt, toen de breuk nog in zijn optimale situatie was, gewoon niet droog te krijgen. Die stond de hele winter, stond die wijk onder water. Daar moest dus op een of andere manier wat mee gebeuren. Wat ze gedaan hebben is hier een grote vijver gemaakt. Wat je als water kunt zien is dat hetzelfde is als dat we bij de peelrandbreuk zagen. Dat er, het heeft diezelfde bruine roestkleur. Maar er is hier nog iets anders wat de moeite waard is om naar te kijken. Dat ze die grote hopen met stenen hier liggen. Wat is dit? Dit is ijzeroerbank. Als je daarnaar kijkt, dan zie je dat het voor het grootste deel het bestaat. Je ziet er stukjes grind in zitten. Je ziet er wat zand in zitten. Maar verder is het ongeveer voor 50-70% ijzer. Dit materiaal vind je langs de hele, langs alle breuklijnen. Ik noem de stenen die hier liggen een ijzeroerbank. Die zit dus langs de breuklijn. Dat komt omdat het materiaal is dat op de horst heel veel materiaal in het verleden afgezet is, ongeveer 10 miljoen jaar geleden. Dat was ijzerrijk zand. Dat ijzerrijk zand dat gaat met het grondwater mee. En op een bepaald moment krijg je dit soort keiharde stenen. Wat ook bijzonder is, en dat merk je niet hier, maar dat merk je bijvoorbeeld in de Plaas Diest in Vlaanderen. Daar is zo'n 10 miljoen jaar geleden een hele grote hoeveelheid ijzerrijk zand afgezet, waardoor een dikte van enkele meters ontstond. De kwaliteit van dat materiaal, wat we dan ijzerzandsteen noemen, was zo goed
dat zelfs de kerk, de grote kerk die in het centrum van die staat, met stenen van dit materiaal gebouwd zijn. Je ziet daar voor een deel dezelfde sfeer, alleen je ziet onmiddellijk als je bij die kerk gaat kijken dat er een verschil zit in kwaliteit. De kwaliteit van dit materiaal hier zie je nog veel grind zitten. Daar zit bijna geen grind in, het is vrij uniform materiaal. Het gebied bij Uden is maar liefst 100 miljoen jaar oud. Maar de breuklijnen hebben nog veel meer gevolgen voor het Nederlandse landschap. We staan nu aan de andere kant. Er zijn een paar dingen die hier opvallen die best bijzonder zijn. Wat bijzonder is dat we hier achter ons een wijstmoeras hebben. Dat moeras was jaren geleden bijzonder nat. Toen kon je zonder enige hoge laarzen kon je daar niet eens doorheen lopen. Het is de afgelopen jaren duidelijk minder geworden. Dat komt omdat er rondom dit geheel nogal wat diepe sloten gegraven zijn die het gewoon... Die de waterafvoer wat makkelijker maken, waardoor het gebied uitdroogt. Het ontstaan van dit wijsmoeras heeft gewoon te maken met stagnatie van de waterafvoer als gevolg van de peilranddruk. Terug naar Roermond. De gevolgen van de aardbeving in 1992 waren duidelijk te zien. Zoals hier aan deze kerk die beschadigd was. Hij moest dan ook weer deels nieuws opgebouwd worden. Het is ook niet gek dat de aardbeving is bijgebleven bij de inwoners. Het was namelijk de zwaarste geregistreerd in de Nederlandse geschiedenis. Wij woonden zelf net op de rand Roermond-Herten. En echt heel duidelijk hoor, het was een enorme, ja, griezelig, een ondergronds gerommel of dat de wereld verging. Ik was toen nog niet werkzaam voor de gemeente Roermond, maar ik woonde destijds in Utrecht. En ik weet nog goed dat ik die nacht wakker werd. Ik woonde niet zo ver van het spoor waar alle treinen richting Arnhem en Den Bosch voorbij kwamen. En waar het 's nachts vooral goederentreinen overheen denderden. Dus ik werd wakker van een gerommel en ik voelde de kamer een beetje heen en weer gaan. Ik denk, goh, dat zal dan wel weer zo'n zware goederenwagon zijn. Maar toen ik goed ging luisteren, bleek er helemaal geen trein voorbij te komen. En ik dacht toen meteen aan een aardbeving. Maar toen had ik zelf mijn vrouw in het ziekenhuis liggen. Toen moest ik langs het werk, moest ik ook nog het huishouden doen. Toen was ik behoorlijk wat slaapachtig en op een gegeven moment werd ik er 's nachts van wakker. Toen voelde je gewoon hoe het van deze kant zo... hierop aankwam en dan ben ik daar, nou heb ik me omgedraaid, ben gewoon weer in slaap gevallen. 's Morgens wist ik niet of ik het gedroomd had of dat het werkelijkheid was. En toen ik toen op het werk kwam, toen hadden ze daar de radio aan staan en toen vertelden ze van de vierde radio dat in Masniel dat schoorstenen van de daken waren gekomen en gevels gescheurd en dergelijke. Maar nee, je schrik je natuurlijk rot. En het eerste wat je doet is natuurlijk kijken wat er aan de hand. En ja, daarmee dacht je, verdorie, daar is iets aan de hand onder de grond. Want we wisten dat we op de peilranddruk zaten en dat daar wel iets meer aan de hand kon zijn. Ik werkte ook in 1992 al als ambtenaar bij de gemeente Roermond. Ik was en ben destijds bij de afdeling bouw- en woningtoezicht. Het was 's nachts om tussen 3:30 en 4:30 op maandagmorgen... En dat was natuurlijk pikkendonker. Ik werd wakker geschrikt op die bewuste zondagnacht. Ja, ja, daar bleek dus met een heel zwaar geluid. En daarna volgde die aardbeving. Dus we zijn eronder gelopen, we hebben gekeken of er iets ernstigs in het huis was gebeurd. Dat bleek gelukkig bij mij niet het geval te zijn. Dus wij zijn na een uur zijn wij terug gaan slapen. Totdat wij de volgende dag uiteraard op het werk kwamen en toen pas duidelijk werd hoe groot de ramp in Roermond was. Het licht viel uit, tijdelijk. Dus je zat in het donker, toen kon ik nog eens een keer. En denk je, maak het maar zo snel mogelijk buiten komt, voordat de tweede schok komt. Op een gegeven moment stonden we allemaal met de buren in pyjama's of pingwaars op straat met zaklampen. En toen... beseften we dat er een aardbeving was. En toen is mijn man 's nachts om 3:00 op de fiets naar het crisisteam gegaan bij de brandweer om te horen en te zien wat er gebeurd zou zijn. Maar ja, het was nacht en pikdonker ook op straat, dus je kon ook de schade nog niet zo goed zien. En ja, je wacht maar tot het licht wordt en we proberen te bellen, maar alles is uitgevallen.
En dat betekent dus dat het contact maken met de overige bestuurders was moeilijk. Want de GSM bestond toen nog niet. En uiteindelijk is het toch gelukt en proberen we toch in ieder geval elkaar te hoog te stellen. Nou, de dag daarna werd ik daar inderdaad op gewezen dat er dus een aardbeving had plaatsgevonden in Roermond, de stad waar ik nu werk. En op zich was dat wel heel opmerkelijk, omdat je toch over een afstand van zo'n kleine 150 kilometer spreekt. En dat je daar dan toch in Utrecht 's nachts wakker van wordt. In Limburg is na de aardbeving van 1992 de Stichting Rampenfonds Limburg opgericht. Het was zo dat wij die bewuste maandagmorgen, toen ik hier op het stadhuis kwam, zijn wij verwezen naar de brandweerkazerne. Daar zat het crisiscentrum. En van daaruit werd geprobeerd om het verhaal in goede banen te leiden, om te kijken wat de schade was, of er nog gevaarlijke situatie was. Pas toen het 's morgens licht werd, werd duidelijk wat de omvang van de schade was. En het was ook sterk gerelateerd, die schade, aan de wijken waar je woont. In bepaalde nieuwbouwwijken was niet zoveel aan de hand. Maar met name in wijken waar veel oudere woningen stonden, daar was wel heel veel schade. En die schade bestond dan met name door omlaaggevallen schoorstenen bijvoorbeeld. In de binnenstad, naar mijn gevoel, was de meeste schade. En daar zijn we dan eigenlijk ook begonnen om het gevaar, met name van losstaande schoorstenen, om die huis in huis voorzichtig ervan af te gaan pakken. Daar hebben wij toen een plaatselijke aannemer, een dakdekkersbedrijf, ingeschakeld in combinatie met de brandweer en de hoogwerker. En zo zijn wij eigenlijk door de binnenstad, hebben we ieder pand gecontroleerd of er gevaarlijke situaties waren aan schoorstenen die wat los stonden boven dakse gevels. Gelukkig hadden wij die dinsdagmorgen hadden wij een vergadering gepland met het college. Dus wat dat betreft was daar op alles voorbereid. En dat betekent ook dat je dus eigenlijk elkaar gelijk op de hoogte kunt houden van wat is er gebeurd en wat gaan we doen. Nou, als die schrik een beetje voorbij is, dan wordt er gezegd van nou, gelukkig zijn er geen doden of gewonden gevallen. Er zijn wat mensen geweest met een hartaanval, die zijn behandeld in de ziekenhuizen. Ik geloof in Roermond een stuk of 14. Maar geen mensen overleden, dat is dan een pluspunt. Maar als dat dan voorbij is, dan wordt er vooral gekeken naar de schade. En die schade zat vooral aan de woonhuizen van de mensen. En dan ga je kijken van, ja, er is voor een paar duizend gulden, of misschien wel voor heel veel duizend gulden, schade aan mijn huis. En wie betaalt dat? Wie gaat dat herstellen? Dat was toen vooral de gedachte die leefde bij de mensen. En iedereen belde naar zijn verzekering of belde naar de gemeente. Er was onzekerheid. Of de instanties en de overheden met name, die riepen meteen, wij zijn niet verantwoordelijk voor die schade. De gemeente zegt, ja, wij kunnen dat niet betalen en dat is enorm veel geld. Dus het is geen gemeentelijke taak. Ook de provincie zei van, nou, dat is niet ons pakje aan. De landelijke overheid zei, ja, het is weliswaar een aardbeving, maar het is geen ramp. Dus ook voor ons niet interessant. De verzekeringen dan? Nee, zei de verzekering, het aardbevingsrisico is niet verzekerd. Dus het is niet voor ons. Dus alle instanties hielden de boot eigenlijk af met het gevolg dat de conclusie was, iedereen moet voor zijn eigen schade opkomen. En dat bracht heel veel onrust teweeg bij de mensen, ja, zeg maar met enkele duizenden gulden schade oplopend tot enkele tienduizenden of misschien wel honderdduizend gulden. Er zijn complete huizen die onbewoonbaar zijn verklaard, die na de aardbeving opnieuw opgebouwd zijn geworden. Nou, die mensen wisten in eerste instantie absoluut niet waar ze aan toe waren, omdat alle instanties zeiden, wij willen niet betalen, het is niet onze verantwoordelijkheid. En er waren gelukkig een aantal mensen in de gemeenschap die opstonden en ook de hand opstoken en de vinger opstoken. We willen graag helpen en kijken hoe we de schade, in ieder geval ook emotioneel zo goed mogelijk kunnen beperken. En er zijn alle initiatieven genomen en dat heeft geresulteerd in toch wel een aantal activiteiten. Daarnaast met name de initiatieven vanuit de bevolking. Er is een rampenfonds opgericht. Nou, er is toen een groep mensen inderdaad begonnen met het oprichten van een stichting. En die stichting is één dag na de aardbeving opgericht. Wij gaan dit oppakken, want wij vinden dat dit niet kan. Er moet iemand zich het lot van deze mensen aantrekken en er moet geld beschikbaar komen om die mensen te helpen.
Nou, die stichting is opgericht. In eerste instantie keken de overheden daar een beetje vreemd tegenaan. Want er begonnen in één keer een paar particulieren zich nog te bemoeien met iets wat het overheidsdomein was. Maar we hebben toch doorgezet als stichting. En uiteindelijk heeft dat een heel traject van schade, registratie en afhandeling tot gevolg gehad. En ik moet zeggen, achteraf gezien is het zeker, je ziet de initiatieven die binnen de gemeenschap genomen zijn, dat die toch heel erg goed zijn geweest en dat die heel effectief zijn geweest. En niemand was er de feiten op berekend. En als je dan achteraf, als je terugkijkt, dan denk je verdorie aan. Er zijn toch een aantal mensen die in staat zijn om de zaken bij elkaar te houden en ook daarmee de mensen gerust te stellen. En dat ook steun aan elkaar en bij elkaar vinden. En dat is, ik moet zeggen, daarvan heb ik toch wel bij alle ellende dat er geweest is, toch een heel goed gevoel bij overgehouden. 103 miljoen gulden, zeggen wij, is de totale omvang van de schade aan onroerend goed destijds veroorzaakt. De Stichting Rampenfonds Aardbeving Limburg heeft alle particuliere schades in Limburg uiteindelijk verholpen of die mede gefinancierd. Het stadhuis, daar hadden we een vergadering en toen waren er flinke naschokken. Nou, dan sta ik buiten hoor. Hoewel ik thuis ook op het balkon heb gestaan, ik dacht, spring naar beneden, ik blijf hier niet in huis. Maar dat is heel eng, dat als er iets trilt of er zijn onlangs vorig jaar ook nog een naschok geweest, of een schok in ieder geval, ja, dan zijn mensen best wel in paniek. In de Nederlandse bouwvoorschriften wordt geen rekening gehouden met aardbevingen. Er is bijvoorbeeld ook geen rampenplan. Dit komt omdat de overheid de kans op een aardbeving als laag inschat. Aan de andere kant wordt er door de provincie Brabant en het drinkwaterbedrijf Brabant Water wel aangedrongen bij België om onderzoek te doen naar nucleaire opslag onder de grond. Dit omdat er wel degelijk gevaar bestaat voor een aardbeving. Het chemische fabriekscomplex Gemmelot ligt in Sittard-Geleen. Dit ligt vlakbij de breuklijn. Zij vervoeren via pijpleiding chemische stoffen helemaal naar de haven van Rotterdam. Deze leidingen lopen dwars door de breuk heen. Noord-Brabant maakt zich zorgen over de ondergrond. Naar aanleiding van de vergunningsaanvragen om hier naar schaliegas te gaan boren in de diepe ondergrond. En waarvan we de verhalen kennen uit Amerika en Engeland dat het mogelijk aardbevingen tot gevolg kan hebben. Of in ieder geval aardtrillingen. En dat is wat ons betreft een probleem. Wordt nog erger doordat vlak over de grens hier in België nagedacht wordt over het opslaan van kernafval in diezelfde ondergrond. In een kleilaag waar langs ook het grondwater stroomt wat hier in Brabant wordt opgepompt voor drinkwater en voor de procesindustrie. Nou, wat we gedaan hebben is contact gelegd met de Belgische minister om eens te vragen van wat bent u precies van plan en kunnen we het daar eens over hebben. Om eens te kijken van hoe moeten we dit insteken. Het speelt zich af in België, daar gaan we officieel natuurlijk niet over. Maar het heeft meteen gevolgen voor Brabant en op belangrijke terreinen van drinkwaterveiligheid. Dus we zullen daar op een of andere manier overleg over moeten voeren. We hebben professor Alstroom onderzoek laten doen. Dat ging dan met name over de opslag van het kernafval. Er liggen een aantal diepe kleilagen in de bodem. De Belgische regering stelt tot nog toe voor om die in de bovenste kleilaag te gebruiken voor de opslag van kernafval. Er ligt veel dieper in de ondergrond nog een kleilaag die wat ons betreft geschikter is. Als je het überhaupt al in de ondergrond wilt opslaan natuurlijk. En wij willen graag op basis van dat rapport met de Belgische regering spreken over mogelijke alternatieven die beter zijn. In ieder geval veiliger zijn voor het Brabantse drinkwater. Er zijn aardbevingen geweest, dus het is niet helemaal ondenkbaar. Nou is Nederland geen land waar je grote aardbevingen krijgt, maar dat hoeft ook vaak niet. Vaak zijn het kleinere bevingen die scheuren in de kleilaag teweeg brengen, waardoor het grondwater wordt blootgesteld aan alles wat daar in die kleilaag zit. En als dat kernafval is, dan is dat wel problematisch, vinden we. De Belgen hebben natuurlijk ook onderzoek gedaan naar waar ze dat afval het beste kunnen opslaan. Voor hen speelt natuurlijk behalve veiligheid, spelen ook economische belangen een rol, kan ik me voorstellen. Het zal vast goedkoper zijn om dat in de ondiepe ondergrond te doen dan nog dieper te moeten boren. Geoloog Ronald van Balen en aardwetenschapper Bernd Anderweg waarschuwen voor een zware aardbeving van 7.0 op de schaal van Richter. Wanneer die komt weten ze niet en dat weet niemand. Maar wel is uit diepgravend onderzoek in Nederland, België en Duitsland gebleken dat 2000 jaar geleden al eens zo'n aardbeving is voorgekomen, net over de grens in België.
twee plaatsen hebben we een sleuf gemaakt over de breuk heen, waarbij we in de diepte konden kijken hoe de breuk eruit ziet. Dan weten we wanneer de vervormingen zijn opgetreden en daarmee weten we dan wanneer de breuk actief is geweest. Nou, die informatie kunnen we extrapoleren naar de toekomst en dan zeggen we van nou, zware aardbevingen zijn in onze contreien niet onwaarschijnlijk. Dus we zien wel dingen gebeuren daar, maar de techniek moet nog verfijnd worden om het beeld helder te krijgen. Zodra we namelijk dat zouden kunnen, als we de tektonische breukwerking kunnen visualiseren met geodetische technieken, dan kunnen we ook gaan voorspellen ongeveer waar de volgende aardbeving gaat plaatsvinden. Dus dat gebeurt op dit moment. Dit soort voorspellingen worden gemaakt voor Turkije en voor de omgeving van San Francisco, maar kunnen we nog niet hier in onze omgeving. We hebben ook goede samenwerking met de buurlanden. Dus ook stations die in België en het westen van Duitsland zitten, die komen in real time hier binnen. En dan moet je echt denken dat binnen 10 seconden zijn de data van al deze stations komen hier binnen. We hebben automatische systemen die direct een locatie maken. Dus zeg maar na 1,5 minuut heb je goede locatie. Zo ook recent bij de aardbeving net over de grens bij Goch. Maar we vertrouwen dat soort automatische systemen nooit blind. Want er kan wel eens een keer iets raars tussen zitten. Dus we willen altijd dat een analist eerst kijkt. Klopt het met wat het automatische systeem heeft gevonden? En dan kijken we zeer zorgvuldig of daar geen rare dingen in zitten. En dan hebben we vrij snel een analyse van wat er gebeurd is en ook zo betrouwbaar mogelijk. Het Rampenfonds Limburg bestaat nog steeds. Het is natuurlijk de vraag wanneer die grote aardbeving gaat komen. Morgen, 100 jaar, gaat het nog 1000 jaar duren? Niemand die het weet. Hier in Roermond vinden de mensen het in ieder geval belangrijk dat er rekening mee wordt gehouden. Dat er dus daadwerkelijk breuklijnen lopen door ons eigen Nederland.